Het evangelie van Jezus Kristus zat Markus dat beschreven had. Haadstik 6. Derwij reisde er naar het plak van zijn kom aan. Zijn leerlingen gingen mee. Doet het sabbat weer, begonnen de mensen in de synagoge te leren. Die wienen verheerd, doet ze het jedden, en zeiden, waar had er dat wij? En, hok voor wie ziet is hem joen? En, wat binnen dat voor wondere dingen die zien handen doggen? Is dat net de timmerman, de zoon van Maria, een broer van Jacobus, Jozes, Judas en Simon? En zijn zusters, wen je die hier net bij us? Ze hingen een argewaasje van hem. Jezus zei zijn harren, alleen in het plak van zijn kom aan, bij zijn eigen volk en in zijn eigen huis is een profeet net in onschen. Hij kon daar geen enkel wonder doen, behalve dat er een peer siken hulp troch harren de handen op te lezen. Hij verwonderde hem daarover dat ze geen vertrouwen hielden. Hij reisde de dwarpen in de omkrieten aan en leerde het volk. Hij roep de tolve bij hem en begon harren 2 bij 2 útstjoeren. Hij joeg harren macht oer de duivels. Hij verbeer harren wat mee te nemen voor onderwijs. Alleen een stok, geen bree, geen ransel, geen jild in de boeze. Wel mochten ze sandalen aandwaan, maar net een dubbelstel kleen meenemen. Verder zei er, als je me 1 keer een onderdak hebben, blijf daar dan. Want je hem uit dat plak weggenen. Als op een plak de lui je hem er net in litten en net naar je hartje willen, dan moet je me daar weggaan en de moude die aan de voeten zit daar afskodje als een aanklacht zijn harren. Ja, tegen daarop uit en preken dat de meesten haar bekeren moesten. Ze banden gansduvels uit, bestreken ietelijke siken met olijfolie en maken haar beter. Koning Herodes kwam daar ek van te jaren, want Jezus zijn naam gong al grutte rob van. De meesten vertelden dat Johannes de Doper op een nijtal lippen komen weer en dat daarom die wondere krachten in hem werken. Oren wonen hebben dat het Elia weer. Waar oren zijn dat hij een van de profeten weer, zat men die jedder hier. Doet Herodes daarvan jedden, zei er, het is Johannes, die ik de holle afslaan litten have. Die is uit de deur verriest, want Herodes zelfs hij hem oppakken litten en in het tichthuis vastzet. Dat hier er dien om Herodias, de vrouw van zijn broer Filippus, die er als vrouw nomen hier. En Johannes hier hem plan uit zijn, jo mij jo broer zijn vrouw net hebben. Herodias hier vanzelfs het grauw op hem en woe hem deermeidje litten, maar ja kreeg de kans net. Want Herodes zei geeg bij Johannes op, omdat er hem koer als een best en hillig man. Hij hield hem de hand boven de holle. Alle keren dat er hem jedde, wierte er slim mee aan. En dochs mocht er hem graag jedden. Er kwam likwijls een gadelijke dag, doet Herodes op zijn jedje voor de grote heren, de hege officieren en de voorname lui van Galilea een feestmaal joeg. En doet de eigen dochter van Herodias erin kwam en begon te douchen. Ze doen ze de koning en zijn gasten zo uit zin, dat de koning zei in het vanke, vreeg je maar wat wolste, en du krijgt het van mij. Hij deed er een eed op. Watst ek vregest, ik zal het die aan, al is het ek de helte van mijn rijk. Ja, gang de zeel uit, en zei in haar mem, wat zal ik vregen? Die antwoordde, Johannes de Doper, zijn holle. Hastig gang het vanke de zeel in, roen op een koning ta en verge hem, ik wil dat jou mij nou dadelijks op een skoetel de holle jouwe van Johannes de Doper. Dat weer de koning slim in de wei, maar om zijn eet en om de gasten woedde het haar net wegerje. Dadelijk stuurde er een van de wacht uit met het bevel om de holle te brengen. De man ging hinnen, sloeg Johannes in het tichthuis de holle aan en nam die mee op een skoetel, joeg hem het vanke oer en die joeg hem aan haar mem. Doet de leerlingen van Johannes dat jedden, hellen ze zijn liek op en lijnen het in een graaf.
De apostels kwamen alle keren weer bij Jezus en vertelden hem alles wat ze dien en de meesten leert hienen. Hij zei tegen haar, kom nou eens mee, jimme alleen, naar een stil plak en rest wat uit. Want de meesten roenen zo aan en aan, dat ze hienen het net aantiet om te eten. Met een bootje voeren ze door naar een stil plak om onderen waar te wezen. Maar de meesten zagen haar voortvaren en kregen er erg in. Uit alle steden roenen er kloften meesten heen en die wienen er nog jeder. Doet er aan walgang zagen een grote menigte en kregen diep meelijden met haren omdat ze als skip zonder hoeder wienen. Hij begon haren daarom met een moed te onderjochten. Het wie al let worden en daarom gingen de leerlingen naar hem toe en zeiden, het is hier een verlitten orde en het is al let. Let de meesten voortgaan om voor haarzelfs eten te kopen bij de boeren en in het dorpen hierbij om. Maar hij antwoordde, jimme moeten haar eten gaan. Ze zeiden, moeten wie voor 200 denarius breed kopen en haar dat te eten gaan? Hij zei, hoeveel breien hebben je hem? Sjogres. Ze gingen het nee en zeiden, 5 en 2 visken. Hij hield haar tegen het volk te zeggen dat ze alle keer op het grien zitten gaan moesten, ploeg bij ploeg. Die gingen daarom in ploegen van 100 en van 50 zitten. Toen namen de 5 breien en de 2 visken zich omheeg, spreek de tankzissing uit, breek de breien en joeg de leerlingen die om ze de meesten vat te zetten. De 2 visken patten er ook aan alle keren om. Ja, eten alle keer en kregen zaad. Aan stukken brei en vis vonden ze nog 12 kwartvollen bijen waar. 5.000 man wienen het die het eten hienen. Voor daarna joegen zijn leerlingen water om aan boord te gaan en aan te houden op Bethsaida aan de andere kant. Willens stuurde hij zelfs het volk naar huis toe. Na het afskiën van de meesten ging er de berg op om te bidden. Het wie al let op het dag en de boot zit nog midden op een mar. Hij wie alleen aan land. Doet er zeg dat het roeien min woe, ze hienen in een wien, roener om het tijd van de 4e nachtwacht oer het wetter naar haar toe. Hij woe haar voorbij gaan. Maar ze zagen hem oer het wetter rennen en tochten dat het een spook weer. Ze raasden het uit. Alle keren zagen ze hem ommers en ze wienen al heel van de wezen. Voort spreek er haar aan en zei, stil maar, ik ben het, net bang wezen. Toen stapte er bij haar in de boot en de wind voel. Ze wienen heel en dal verbjusteren, want dat met het brei hienen ze net begrepen. Het woe net in haar del. Doet ze oerstutsen wienen, kwamen ze aan wal bij Gennézaret en lijnen daar aan. Bij het uitstappen zagen de meesten op slag dat hij het weer. Ze roenen de hele kriete aan en kwamen oeral wij met siken op berjes aanzetten, als ze jetten dat hij eerne weer. Water ek maar langs reisge, troch dorpen, steden en bij boeren steden langs, oeral brachten ze siken op het merkenplein bijenwaar en vregen hem of ze te meesken de samen van zijn mantel aanreizen mochten. En elk die het hem aanrekken, waard beter. Haadstik aan. Op een keer kwamen de fariseërs en enkel de wetleraars uit Jeruzalem met een waar bij hem. Ja, zeggen gewoon van zijn leerlingen brei eten met onzuivere handen. Dat wil zeggen, met handen die ze net vattiert wasken hienen. Nou zullen de fariseërs en alle andere joden grif net eten of ze moeten eerst hand wasken, want ze hadden haar krekt aan wat de foarâlden haar oordien hebben. Komen ze van de merken, ze zullen net eten wat ze hand wasken hebben. Zo binnen er nog gans andere dingen dat ze uit tradysje aan vast hadden, bijgelijks het afwasken van bekers, kroeken en koperen reeën. Daarom vregen de fariseërs en de wetleraars hem, waarom hadden jouw leerlingen haar net aan de oude tradities, maar eten ze met onzuivere handen? Hij antwoordde haren,
Met rucht en reden had Jesaja oer jemme komediespelers profeteren zat in de schrift stiert: dit volk eeret mij met de lippen, maar haar hart is vier van mij af. Het jouwt niet dat ze mij eeren, want ze leren net oors als een meeske geboren. Het gebod van God liet jemme varen, maar jem hadden vast aan meeske tradities. Het is wat moois, dat jemme het gebod van God aan kan schouwen om jem traditie in ere te houden. Mozes zei bijgelijks: ere jem heit en jem mem, en wat zijn heit of mem vervloekt, die moet sterren. Maar jemme zeggen, als iemand zijn heit of mem zegt korban, dat betekent alles dat ik jem meeske willen kennen hier, is offerjaaf te worden. Dan hoeft zijn niet meer voor zijn heit of mem te dwaan. Daarmee liet jem het gebod van God sloepen voor de traditie dat jemme maar aan vasthouden. En zulke soorten van dingen doen jemme net zo'n beetje. Doe raper het volk weer bij hem en zei: harkje alle jaren rust naar mij en begrijp het goed. Niet wat van buiten aan in de meeske komt, kan hem onzuiver meidje. Maar wat van binnen uit de meeske komt, dat maakt het hem onzuiver. Doet er bij het volk weggehen weer en in de huis kwam, vregen zijn leerlingen naar de bedoeling van die uitspraak. Hij zei: zo, begrijpen je me het echt net? Zorg je me net in dat al wat van buiten aan tot de meeske inkomt, hem net onzuiver meidje kan, omdat het net in zijn hart komt, maar in zijn lief. En dat het er dan weer uitgeeft met de teruggang. Zo verklaren er alle eten voor zuiver. Verder zei er: wat uit de meeske komt, dat maakt het hem onzuiver. Want uit het hart van de meeske komen de verkeerdigheden. Gorkerij, stelderij, moord, trouwbrek, gierrigens, gemeenens, verriefelderij, loszinnigens, oergunst, kweellaster, grutskens, onverstaan. Al die minne dingen komen van binnenuit en maakt de meeske onzuiver. Daarbij reisde er naar de krije van Tyrus. Hij wou net dat in het huis wist dat er ingang, maar het kon net geheim blijven dat er daar weer. Dadelijk kwam er al een vrouw die van hem jet hier. Haar dochter hier een kwade duivel in en daarom voelde ze voor hem op een knibbels. Die vrouw wie een Helleenske, een Syro-Feniciske van komma, en ze vregen hem of er de duivel uit haar dochter wijbannen woe. Hij zei tegen haar: liet nou eerst de ben haar gerak krijgen, het jou geen voeg en neem de ben het bree aan en smiet het de hoentjes voor. Maar ja, hier haar witje kleer en zei: zij is het heer, maar de hoentjes onder de tafel eten doks ek van de ben haar krommels. Hij zei tegen haar: om wat jou daar zisse, in water. De duivel in jouw dochter had hem aanjoen. Doet ze weer thuiskomen weer, die het haar blikken dat haar ben op bed lei en dat de duivel voort weer. Op een veromreis uit de omkrieten van Tyruswij ging Jezus oer Sidon en kwam er bij de mar van Galilea midden in de contraien van de Decapolis. Ze brachten hem een doven in, die met leien praten koe, en ze vregen hem of er hem de haan oplezen woe. Jezus nam hem van Sidon, uit de menigte wij, die hem de vingers in de eren, spuide, rekke zijn tongen aan, zeg naar boppen, zuchtte en zei: Ephata. Dat betekent geen iepen. De eren van de man gingen iepen, de baan van zijn tongen rekken op slag los en hij kon goed praten. Hij stierde er bij haar tegen op aan dat ze het stil hadden zoenen, maar wat meer er daarop aanstier, wat meer ze daarvan praten. En de meesten, verheerd als ze wienen, zeiden: hij docht alles lieke goed, doven litterjere en stommen praten.